Goed zo. Hey, Helberg. Wat doe je? Nee, ja, Helberg. Sjerkje en Mathilde. Oh, wie is daar aan het zien? Wie is daar aan het zien? Uniek. En hier hebben we Richtje en Mirte. Wat al bieden? En hier hebben we Sally. Hey Sally. En Marije. En Senna. Sally, Saartje en Marije, denk erom. Dit is gevaarlijk. Rustig maar Sally, hey. No panic. Hallo. Ja, ja. Heerlijk. Wij uitsliepen. Eindelijk een keer.
Dit zijn Piertje en Frida. Terug het water. Piertje en Frida. Daar liggen we. Ik zit op Rijntje, dit is mijn uitzicht. En daar is mijn baby. Nagenomen. Kom eens, jong. Niet zeggen. Ja, vrienden. Oh, die is druk. Die is bij je. Ja, dit gebeurt met eten. Eten steed. Hey. Rijntje en Minse Tijn. Oh, fix. Okay. Nou, hier.